de 23e finale van het Limburgs Vastelandse Concours Zakelijk in Leuven Sporthal Boshoven in Weert. De presentator Alf Koel. Ja, dus je zit verbonden al met de sporthal Boshoven in Weert en dan gaat het dan vanavond iets gebeuren. Voor de 22e keer de finale van het Limburgs Vastelovensliedjesconcours. En dat betekent dus een jubileum. Maar er is nog een tweede jubileum, want Omroep Limburg doet het voor de 11e achtereenvolgende keer. En wat het gevolg is van de samenwerking van het Limburgs Vastelovensliedjesconcours, Omroep Limburg en het volk van Limburg, ja, dat kun je hier metmaken. We zijn hier met een paar duizend mensen, ze zitten nog niet allemaal binnen. Maar voor de luisteraars gaan wij dadelijk de 6 juries langs om eens even te kijken wie vanavond gaat uitmaken welk liedje gaat winnen. Heel kort, binnen 250 liedjes deden er met, 51 werden gekozen door de hoofdjury en het volk van Limburg, dat hij rijkelijk vertegenwoordigd is, heeft besloten en beslist dat er nu getimd met wordt aan de grandioze finale van vanavond. De 6 juries die zitten in 6 regio's, dat zijn ook regionale juries, en die zitten onder andere in Vols, in Geleen, in Gulpen, in Remunt en in Blierik. Maar we zitten ook begonnen aan een dikke inzet, een beetje ontwikkelingshulp, want we hebben de Maaskankers voorbij gehad, de Belgen door vanaf nu officieel met en dus zit er ook een jury in Marzek. Welkom Marzek, we gaan daar dadelijk naartoe en dan gaan we huren winter allemaal in zitten. De komende 3 kwartier ongeveer gaan we dus luisteren naar veel muziek. We gaan luisteren naar de verslaggevers die her en der in de provincie zitten, dus in die caféjuries, althans in die cafés. En dan vanaf ongeveer 7:15, tussen 7:15 en 7:30, dan starten we met het grote circus. En ik kan het beloven, luisteraars en ook mensen hier in de sporthal, dat je dan onderhalf voor van dik houtzaag en planken weer. Laat het over een komen. Jammer dat duizenden mensen heen het bekenen zijn in Weert, maar die 100.000 die ook nog in woeien in de sporthal kunnen zondag vanaf 5 uur het spektakel volgen via Omroep Limburg televisie. Van 5 tot 7:15 laten we het nog eens even, gaan we het dun overdoen. De scheer werd waar te doodstier, hier in de sporthal en de luisteraars, ja, grote spanning en ik hoop dat ik ga amuseren. Weer gaan luisteren. In de sporthal gebeuren die de 3 kwartier nog een fantastisch orkest. Een orkest uit de Weert. Het is de koppelband Moorland onder leiding van Henny Kusters. 20-tal muzikanten die gaan ik vanavond vermaken tot 7:15. En dan in de pauze, dan ga je nog wat extra's beleven. Kortom, dit belooft een fantastische avondje weer. En als het volk van Limburg beslist dat heel wat gebeuren, dan weet ik het. Het wordt dus holle kloot. Maar we gaan dadelijk naar de jurycafés toe. We beginnen uiteraard, want wat wil je in zo'n provincie, waar zoveel muzikaliteit is, we beginnen uiteraard met muziek. En je weet, alle liedjes die dit jaar meededen, die komen van IJsden tot de Molkerij.
Ik heb het verloren, dat is wat anders dan ja, dus werd geheuld in de zaal, in de spanning, in de plannen, en we hebben steeds voor de beschrijving. De jury doet het ook wel. De belering, ja, dat is uiteraard zoals goed digitaal. Zegt eigenlijk, zegt die zit in het voorbal. Ja, en de Stijn is op de voorbeeld, ja. En daar ging, dames en heren, jongens en meisjes, de hielen van het open geweest. En in het gezelligste café aan deze kant van de brug, café de Voorbroek in Vliering, bij de familie Dinks. Jongens, wat hebben we hier gestaan in het vuur? Dit is, ja, Noord-Limburg is altijd heel erg goed vertegenwoordigd geweest. Noord-Limburg en dan met name Twente met de gasoorlog, die hebben het gewonnen. Maar dan denk ik ook dat zo'n mechanisme die van de wet van de remmende voorsprong. En dan denk ik de wet die wil wet hebben. Zeg, ik ben de thema van de bedrijf. Dus ik doe ze de mensen bij, die een doet. En ik weet het, symbolisch, hij vaak zekerheid om in Limburg op dit moment. En dat staat centraal, met dialect hier, ik was vanmiddag waar ik zo'n beetje een praktiseren en toen herinnerde ik me op hem van 30 geleden. Ik ben een vent op voet gebracht, ging ik s'morgens van met mijn vader en moeder wandelen door de buurt. En bij ons achter woonde Frans Boermans. En dan kwamen we in de buurt van Frans Boermans in Huis en dan zei mijn vader, jongens, niet zo hard spaaien, hartstikke lauw, of misschien door de buurt kwam. Frans had namelijk de buurkamer zonder ondernaast van dat was de volgens de Huis. En die waren niet alleen geweest. En ook wel een beveiliging in de kamer. En midden in zo'n beetje hield hij op en ging bestemmen, zitten met de wij zingen een belangrijke factor als een liedje. Geen even meer. Van de jury in Bier, Jan Kuipers. Jan, ik heb je beluisterd weer van de jury. Het feit dat de kop stond in de raak van wat de jury bevinding is aan de jury in de Goedenavond, leef vastenavond, vriend. Hartelijk welkom hier in de Schrochstekerstad. En het is voor ons een eer als Schrochstekers dat wij hier vanavond je finale mogen organiseren van dit Limburgs liedjesconcours. In samenwerking natuurlijk met het LVK en Omroep Limburg. Mensen maakten vanavond een geweldige avond van, een echte happening. De Runion is er weer. En we hebben vanavond een geweldig orkest, de Kopperland Moorband, onder leiding van Henny Kusters. Mensen, wat is vastenavond zonder muziek? Niks, het draait allemaal om de muziek. En vanavond zal de grote winnaar
terugkomen. En de winnaar, die zal hier in Limburg daveren met een applaus vanavond van u. En in Limburg zal gezongen worden de winnaar van deze avond. We hebben natuurlijk vanavond een geweldige presentator, al jarenlang presentator van Omroep Limburg. Hij is in Wiert geboren, een somenist en een levenskunstenaar. En de mens die weet wat vastenavond is. En de promotor achter dit heel festijn. Ik geef het woord aan de presentator Alf Poel. Merci Tom. We zijn er binnen Klover, tenminste ik denk dat je er Klover zit, om te beginnen aan de 22e finale van het Limburgs Vastenavondsliedjesconcours. Zijn er Klover? Dan moet je wel nog even wachten, want er is namelijk een klein probleem. Degene die het wint, die wint ook tevens voor 1 jaar een prachtige trofee gemaakt door Appie Drilsma. En dan hebben we natuurlijk altijd het officiële gedeelte dat we dan moeten zorgen dat dat ding weer terugkomt. En dat is een heel officieel gebeuren. Daar staat de voorzitter van het Limburgs Vastenavondsliedjesconcours. Krit Leenders, Krit, zeg het maar. Ja, ik wou dus vragen aan Frans Boermans en Sef Gubbels om het beeldje terug te komen geven. Vorig jaar hebben ze gewonnen met Had ik maar nu moeten we het beeldje echt van een terug hebben. Frans Boermans kan helaas niet erbij zien, maar Sef Gubbels, die is hij. En ik wil hem vragen om even naar boven te komen. Kortom, Sef, dat ding terug, dan is alles vergeten en vergeven. Heb ze er veel plezier van beleefd? Ja, ontzettend veel plezier, ook namens Frans Boermans. We hebben ontzettend leuke reacties gehad. Ik zit hier wel vanavond met 2 petten op. Ik heb een andere pet als normaal. Namens Vastenavonds Gezelschap Jokus moeten wij ons venoneren natuurlijk supporten. Ik wens in ieder geval alle deelnemers van vanavond heel veel succes en dat de beste mag winnen. Oké, nou, dat wordt het dan, het officiële gedeelte. Nog niet helemaal. Maastricht en heren, allemaal nog heel even dan. Nee, het is zo dat we hem dus natuurlijk niet met lege handen willen laten staan. We hebben dus nog een prachtige penning willen laten maken voor de winnaars van 1997 van het Limburgs Vastenavondsliedjesconcours. En die mag gehouden Frans Boermans en Sef Gubbels. Voor u allebei een prachtige penning, ook gemaakt door Appie Drielsma. Proficiat nogmaals namens zus. En ik denk dat we eens erin dat nummer nog een keer gaan horen wat van uw hand gekomen is en wat zo'n fantastische slagen was het afgelopen jaar. Had ik maar, gespeeld door het orkest van Henny Kasters. Nog
bedankt. Ze gaan nog even pauzeren. Het speel kan beginnen. En dat betekent dat, we hebben ervan geloerd. Immers moet beginnen. En dat is ook nog een debutant voor de eerste keer in de finale van het liedjesconcours. Dus geef ze een ongelooflijk applaus. Want dat is natuurlijk altijd het moeilijkste. Het spits af te bieden. Hier komen ze uit heel Hugo Luiten en Gerard van der Hoo met de helder op Prinsen. De supporters zijn kennelijk, hè ja? Ja, zeker. We zitten nog achter in de zaal, ja. Supporters. Zij hebben een liedje gemaakt. En dat liedje, dat heet Als het morgen gisteren was. En de grap is, Hugo, die hield in die tekst de volks gezatten, dan had je gistermorgen vrijgenomen. Want dan is vandaag de prins de baas. Is het nog te volgen? Ja, dat is voor mij goed te volgen. Ik neem aan voor de rest ook. Dat is toch duidelijk of niet? Want dan nog wat meer... Nee, van mij gewoon meneer, ik hoef het niet allemaal te snappen, dat is niet nodig. Nou, ik wil wel lekker goed liggen als dat de bedoeling is. Ja, doe maar even. Nou, als ik niet verdool, dan moet ze mij zeggen. Luister, als het nu stinzig, kouder zinzig is, ja. Als het dan morgen, als gewoon zich, gisteren, maandag was, nou, dan is de prins op de baat, of niet? Muziek van dich. Nee, van Hugo. Wie met samen de tekst en de muziek gemaakt. En dat doe je dekken of is dat de eerste keer dat je samen doet? Nee, we treden al een aantal keren op Bondje Avonden samen op. En het is nu de tweede keer dat we samen een vastelavondsliedje hebben gemaakt. Die mannen achter u, ik heb ze net genoemd, de hele oud prinsen. Heb je maar zo weinig prinsen in heel? Of zo weinig prinsen. Nee, die anderen die staan boeten en die komen nog later aan de bus maar die komen eraan nog. Oké, dan kunnen we niet op wachten. We gaan beginnen. Het spul is aan de gang. Ze beginnen met nummer 1, uit heel, als het morgen gisteren was.
niks langs de naast als het morgen gisteren was. En dan hoorde ik weer gistermorgen wie. En dan hoorde ik weer gistermorgen wie. De kop is eraf. Heel het goed gedaan, heren. Perfect. En dan gaan we meteen door met nummer 2. En nummer 2 kwam kiele in de finale, maar dat ziet natuurlijk helemaal niks. Je weet, per ronde gingen 6 nummers door. Dat is 18. En want de beste nummer 7 zit er ook bij. Maar de beste nummer 7, nou, dat is met de vraag of hij de 19e was vanavond. We wachten af. Het is een spuul wat onberekenbaar is. En dat werd zich ook. Ben Erkens. Ben, leuk dat ze er toch weer bij was. Het wordt op het kantje, maar dat is het spel, hè. Nou, we zijn er heel erg blij met. En het wordt heel spannend. En we hebben echt in de wagen hebben we het gehoord. Hoorden we die een prettige stem. En we dachten van, ha, we zitten er weer bij. Wat heb ze achter de gestaan? Wat is dat? Ik zit er immers tegenwoordig van een orkest. Ah, het fruiken ook erbij. Dat zijn de mensen die het koorwerk hebben gedaan op een schitterende wijze. Dus allemaal jongens en meisjes uit Geleen, dames en heren. Samen door het maar even. Wie komt zo met het idee? Het is eigenlijk een levensliedje. Het gaat over het verdriet en het geluk wat ze op een jaar of in die ganse leven tegenkomt. En dat hebben we op een carnavalistische manier voor dat verpakt. Vastelovend is een stuk van het leven. En samen doe het maar even. Alle momenten die ze deelt, alle emoties, daar gaat het zich om. Oké, Ben Erkens, hij won al 3 keer het Limburgs Vastenavondsliedjesconcours. Ja, en de 4e keer, het zou fantastisch zijn. Maar daar zit heel goed bij, Ben, dat werd ze. En we doen het uiteindelijk allemaal voor de lol en de flauwekul. En zeker als het gaat over samen, door het maar even. Ben! Zo'n zinder van die dier, nee dat kent ze niet verliezen. We voelt zich ongelukkig en alleen. Er is maar één remedie, kom jij uit met die komedie. En denk maar zo dat het op iedereen. Nou winter weer lente, dus wat maakt ze dit toch druk? Er zijn zoveel momenten van geleefden en geluk. Samen op dat doe maar even. Samen gaat zo snel voorbij. Genieten van het leven, dat meeste noemen we niet. Samen niet met dikke leven. Samen blijven zien en zien. Ik weet, je doet maar even. Geluk geeft overbie. Achter zijn ook die, ja dat beste weer de blije. Zonder zorg en ozel aan de kop. Niet met nee en nukkig, vulstig, vrij en zielsgelukkig. En lach om die verdriet en die getop. Dat schijnt de zon, het is lentetijd van leven en geluk. Geniet van die momenten, want ze komen nooit meer terug. Samen op dat doe maar even. Samen gaat zo snel voorbij. Genieten van het leven, dat meeste noemen we niet. Samen hier met dikke leven.
me even Ben Erkens uit Gelijnboswet. We gaan onmiddellijk door met het derde liedje. En daarvoor komen heen naar vuren Tij en Marij en Gaston Jacobs. Hij zie je nou een duidelijk vuurbeeld van een kruisbestuiving bij het Limburgs Vastenavonds Liedjesconcours. Doordat het al die jaren zo een gezellig feest is geworden en artiesten elkaar ontmoeten, is het dat ze elkaar ook een raad vragen. Maar ik kan me niet anders voorstellen dat Gaston gevraagd heeft aan Tij en Marij, schrijf eens een leuke tekst, dan zal ik daar leuke muziek bij maken. Tenminste, ik denk dat het zo gegaan is, Tij. Dat is ongeveer de strekking van het verhaal, joh. Ja, zo is het gegaan. Door dit gebeuren treffen we ons niet alleen, niet alleen de zoekkool, maar ook Weterboeten en dan groeit zoiets. En het is toch heerlijk waar Noord en Zuid op zo'n manier samenkomen. Ja. En dat betekent ook dat het iets zit over de rivaliteit onderling. Want ze willen natuurlijk allebei winnen. Ze komen ook nog allebei een keer. Want ze hebben het geluk dat het volk daarvoor gekozen heeft. Want het volk bepaalt wat er gebeurt. Gaston, dit is natuurlijk wel uniek te noemen, hè, wat er gebeurt. Ja, maar ik denk, wat Tij en Marij kent en wij met hun kennis hebben gemaakt, dat weet wie ze in zitten. Sympathiek, carnavalistisch. Deze avond is voor hun gewoon alles aan de beste met een praten. En dan zitten ze weer een op de bank. En dan komt van het een en het ander. Nou ja, oké. Dit is toch geweldig dat Noord en Zuid samen op die bank zitten. Het kind niet fijner. Oké, en dat betekent dat Tij en Marij gaan zingen. En voor de daders hebben wij hier een bank neergezet. Hè. Want jij hebt natuurlijk afgevraagd, hoe is dat voor? Maar tot nu toe worden de componisten en de tekstschrijvers zelf aan het optreden. Maar nu kunnen ze zelf een beetje zien wat ze veroorzaakt hebben. Gaston, kijk in de zaal, je ziet die mensen, Tij en Marij kunnen aan de gang met Levensschat. Levensschat, kom met me dansen, want dit dansje dat is voor mij. Levensschat, kom met me dansen, want dit dansje geef ik dir. Kansels Limburg, kijk de walsen, breda draait de wereld rond. Want er is met vasteloven toch zo lekker en gezond. Want er is met vasteloven toch zo lekker en gezond. Ik weet nog wie het vroeger was, ik stond aan het buffet. En ging het orkest weer spelen, dan wordt er mij opgelet. Ik zocht die blauwe ogen, door in dat schoen gezien. Dus liep ik vlot naar buren en zag toen tegen die. Levensschat, kom met me dansen, want dit dansje dat is voor mij. Levensschat, kom met me dansen, want dit dansje geef ik dir. Kansels Limburg, kijk de walsen, breda draait de wereld rond. Want er is met vasteloven toch zo lekker en gezond. Want er is met vasteloven toch zo lekker en gezond. En als we strakjes al zien en zitten dan samen toe, wie door op een bankje, die hand leed in mijn voet. Wie hebben al deze horen en ga je in ons gezien, maar huurde vasteloven, dan zeg ik tegen die. Levensschat, kom met me dansen, want die dansje dat is voor mij. Levensschat,
Pasen, vrijdag rijdt de wereld rond. Want er is met vastelovend toch zo lekker en gezond. Want er is met vastelovend toch zo lekker en gezond. Tij en Marij worden dat. En dan gaan we nu naar het zuiden. Je kunt het allemaal volgen natuurlijk in de programmaboekjes. En dus kun je het metzingen. En dat is natuurlijk ook het leuke voor die mensen uit Noord-Limburg. Als die wat gebrooks moeten gaan doen. Want hij zien ze dan met, dat is de vastelovend, Hebios uit Gebrook. Voor de 4e keer in 5 jaar in de finale. Componist en tekstdichter Hans Sterk. Hans, ik zeg net voor de 4e keer in 5 jaar. De kinderen gaan van, hè? Ja, dat blijkt wel. Het Limburgs publiek staat achter ons. En we vinden het fantastisch om voor de 4e keer hier te staan. Het is elk jaar weer opnieuw een belevenis. Fantastisch. Wie komt het in Gebrook nu over? Ja. Zijn er een paar mensen uit Gebrook heen? Ik dacht het wel. Alleen dan. Gebrook tunt zich. En we zitten niet alleen, want we zitten met 2 liedjes hier in de finale. En dat is ook een unicum. Hoeveel man zie je? Wat is dat voor de groep? Is dat allemaal aangetrouwd spul of hoe moet ik dat zien? Nou, aangetrouwd misschien wel, maar spul niet. Maar het is allemaal vrung en allemaal breukerlui die het vastelovendshart op de juiste plaats hebben. En jij zit altijd als clowns, hè? Of narren of... Verzend meestal als clowns, ja. Dat klopt. Daar vullen we het lekkerste in. En dat is ook. Oké, daar gaan we dan. Start nummer 4. Dat is de vastelovend. Hebios uit Gebrook. Ja, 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 la la la, ja la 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 la, dat is de vastelovend Hebios. Even, een lekker leven, dat is ons motto voor de vastelovend stiert. Samen, dus wat beleven, ja nog wat is de beslist geen spiel. Is toch ik een lied
Dat horen ze dus. Circus vastelovend uit Gebroek. We gaan verder met nummer 5. En nummer 5 komt uit Venlo. En je weet het allemaal, Venlo, een plaats waar fantastische liedjes werden gemaakt. Dat weten we ook in de afgelopen jaren. Diverse malen winnaar van het concours. En hier komt je nou langzaamaan Wim Roefen. Overigens, voor degenen die dat niet weten. Wim Roefen is de hoofdschuldige, oftewel de componist van het liedje Zutjes aan. Oerts deed het met aan het Limburgs Vastelovens liedjesconcours. Wim de Wons niet, met hem zwaal ongeveer een van de beste nummers gemaakt die ooit zijn uitgekomen. En dat kan ook, hè? Ik denk het ook, ja. En daarbij een nummer hoeft niet altijd te winnen. Als er maar veel gedraaid en gezongen wordt, dan is er veel meer bevrediging van dan eind te weren. En is er nooit gezongen weren. Dus wat dat betreft ben ik er heel gelukkig mee en heel blij mee. En wat mij betreft lopen we gewoon door en zo. Dichtmaaks, dit liedje de muziek en van dit liedje werd de tekst gemaakt door Frans Boermans, dat kan niet heen zijn. Nou, die heeft Frans gemaakt, ja. En het Frans had van ons G.H. gezien, maar die zit een beetje met de dokteren en sukkelen, maar niet ernstig gelukkig. En ik moedig van hem heel erg goed te doen. En iedereen hij waardig erbij geweest, maar het gaat helaas niet. Maar hij is wel de man die de teksten gemaakt heeft. Het liet mij helemaal niet overdreven. Even 1, 3 werf. Applaus voor Frans Boermans. Allee, goed. Dichtje is op dat bankje zitten. Neven die plant van mij. En heel vurig stond ze dan weer. Hij komt voets, wielvestjes, maar natuurlijk ga je hier de meters moeten nemen van de kameruitjes, Joke Thierwe en Riet Schreurs. Met het nummer, en het hier een beetje pretentie, waar het volk van Limburg heeft gezegd, het moet in de finale. Laat ons maar geweren, uit Venlo. Ze leunen ons te leuken, zeg al net, maar net maakt maar kom niet aan. Ons stad ding eraan. Ons hart zit op de juiste plek, weet zien van een goed slag. En nog kunnen we op aan. En er is nog maar de
uit Venlo. En Venlo heeft 2 liedjes in de strijd. Maar er zijn meer plaatsen die er 2 hebben. Misschien heeft dat wat te maken met de plaatselijke bevruchting. Ik heb geen idee, maar het is eenmaal zo dat daar waar op een gegeven moment de vlam in de pan zweert, dan gaat een heel dorp mee doen en dan gaan nog meer mensen liedjes schrijven. En dat leidt tot succesige liedjes. We gaan nu verder met startnummer 6. En dat komt uit Ruiver. Het allerlaatste muntje, dat werd geschreven door Jacques Linssen. Zowel de tekst als de muziek. Jacques, kom maar naar voren. Jacques Linssen uit de Ruiver. Dat is, ik dacht Jacques, voor de 2e keer in de finale. Hè? Dat klopt, ja. In 92 voor Belveld met Goedemorgen, Goeiedag in Linden, dat weet ik nog, ja. En toen was ze voor Belveld. Zijn dat uitwisselingen daarboven allemaal? Wie ziet dat? Wie werkt dat weer? Nou, vriendendienst, hè. Dat kan gebeuren, ja. Maar nu dus voor de Ruiver, hè? Ja. Heb je met dat liedje, dat allerlaatste muntje, de spijker op de kop geslagen? Is het te voorkomen? Wie komt zo op het idee? Ik denk het wel. Dat heb ik nu altijd als ik s'avonds morgens wakker weer, dan heb ik altijd nog een muntje over. Ik denk dat dat de meeste wel zo vergeet. En daar krijg je dan een gelijk idee voor een liedje over te maken. Wat hebben ze hier bezig staan? Wat is dat voor spul? Nou, Alf, ik ben afgelopen zondag afgetrooid als prins. Dit zijn mijn adjudanten. Dit zijn mijn adjudanten, plus vrouwen en liesjes in de zaal. En in een vriendengroep die al 11, 12 jaar bestaat. Maar ze noemen zich 25 plus, hoe zit die anderen dan? Nou, nee, 25 plus, dat wil zeggen, voor 12 jaar terug was de jongste was 24 jaar. Oké, dan gaan we beginnen, want uit de Ruiver, nee, ik moet eigenlijk zeggen, uit de gemeente Biersel zitten er ook 2 in, hè? Want het is nog altijd Ruiver, gemeente Biersel, hè? Zo klopt het toch? Nou, allez, hier is het dorp en dadelijk de stad. Het allerlaatste muntje, uit Ruiver. Ik
Het allerlaatste muntje wordt het uit de ruiver. Bedankt Sjaak. En we wachten af wat het gaat worden. Het 7e liedje in de Revenue team. Dat is een debutant. En de debutant die komt, ik dacht uit het land van Swentibold, uit Zusteren. En dat gaat over het mommengezicht. Voor degene die niet weet wat dat is een masker. Ah, je ziet ze al, die van Zusteren zijn nee. Dus kan ik hem hier open, de maker van het liedje, tekst en muziek, Frank. Kijk ze mensen gewoon aan. Die nummers zijn ook onneuzel tot de macht 3. En ja, dat is vooral omdat ze met z'n drieën zijn, maar dat onneuzelen, dat zie je heel goed, dat zijn schootkicks, wie gezegd. En ze hebben nog wat metgebracht, ja? Wat is dat daarachter? Wie zei ze? Ze hebben nog wat metgebracht, wat is dat toch? Ze hebben het mommengezicht koor metgebracht, dat is Kappesmoos, de zaterdag Kappesmoos. En dat is eigenlijk de groep waar al dit uit ontstaan is. Even iets over het liedje, Frank. Ik ben volgens mij een liefhebber van de Ierse folkmuziek. Dat hebben ze heel goed gezegd, ja. En ik denk ook dat de sfeer van het liedje, het mommengezicht, ja, daar zit een Iers sfeertje in. Ik vind ja, ook de akoestische muziek, de meer akoestische muziek, ja, dat raakt dich tot in het hart. En dat duidt er bij mij ook. En ik denk, ga op de zaal ook dadelijk. Toch leuk dat het volk ziet, dat duurt er ook weer bij de Vastenhoven, dit soort muziek. We worden heel aangenaam verrast. Prachtig, ja. Ga lekker op de bank zitten, ga kijken wat ze allemaal hebben aangericht. Wij gaan beginnen, hij dit vurig, een neuzel tot de macht 3. En die brengen we terug nou, mommengezicht uit Zusteren. Die mommengezicht, dat lachte om mij, ik weet dat nog heel goed. Die lang sloeg op, ja dat woord, verborgen in die hoofd. Het woord best ik koud die nacht, toch kreeg ik het benauwd die nacht. Breng mij naar huis, als ik van achter die neuzel om mijn gezicht. Breng mij naar huis, als ik en de zweet voor goed wie ik. Ja, tot me spiet, sagst du, het is die, ik moet nu weg, weg. Ik zag
Gehuurd, luisteraars, gehuurd, zusteren is hij, dat wordt het dan. Het mommengezicht en een neuzel tot de macht draait, wordt toch minder een neuzel als mensen denken. Zusteren heeft zich laten huren, maar nou, giet bestreden dan. Liedje nummer 8. Dat is een liedje van Bert en Ursula Garnier uit Maastricht. Bert en Ursula hebben al dekker in de finale gestaan en hebben hem ook een keer gewonnen in Horst. Dat was een fantastisch, dramatisch gebeuren, Ursula. En is dat een kleine van u? Nou, dat is de oudste. Maar zo nog een kleine keer. Dan hebben ze nog een kleine. Ik heb nog een kleinere van 2,5 jaar. Die is nog gaat te klein. Die doen we voor de volgende keer met schobbeling. Het is wel wat, hè, in deze zaal. Ja, het wordt ieder jaar groter, ieder jaar imposanter. Ik ben altijd een beetje de klutskwie als ik gij ben, want dit is natuurlijk niet gaan wat ze iedere dag metmaakt. En ja, ik moet straks eigenlijk altijd even bijkomen. Ja. Bert, aanvankelijk mis je een liedje van u. Ik denk, hoe is dat toch? En op het laatste moment, daar kwam het, hè? Dat is onvoorstelbaar. Zeker afgelopen zondag met de prachtige jubileedag van LVK hoort ervoor op het sleten van een dag toch voor de bijwonen in de finale. Een grandioze ervaring. Maar ook om erbij te maken zien, een moment te maken beleven voor de Limburgse vastelavond. En een chapeau aan iedereen, aan de vastelavondvolk van Limburg, aan de jurering, presenteert iedereen voor zijn jubilee tot alweer ook na 6 keer heen mag stonden. Magnifiek. Even heel kort, wij gaan het nummer brengen. Jij gaat op het bankje zitten. Dat gaat zingen, het Piratenschip moet Maastricht, Zichoen! Oké, wij gaan luisteren naar nummer 8. En de titel daarvan is, ik zie ze nog niet naar boven gaan, maar ze zullen ook het komen. 10 vingers in de lucht uit Maastricht. Wie
wordt dat Zichum. Zichum, ja, ik ben in de Weerter, ik kan het net uitspreken. Zichum uit Maastricht. Dan nummer 9, dat liedje dat komt. Het komt niet uit Remund. Nee, dat komt uit Neel. En dat is gemaakt door Wil Schiepers en Wim Schreurs. Krijg jullie geen applaus? Hier, de supporters van Uk logen te slapen, maar die werden al wakker. Wel, tegen hebben ze muziek gemaakt, hè? Nee, ik heb tekst. Goed, ik heb de tekst gemaakt, ja. En Wim met de muziek gemaakt. De tekst is gebaseerd op de vastenavondskleuren. Dat is op zich dekker gedaan. Maar wie ze het ingevouwd hebben, vind ik knap. Ja, dan moest kijken, dat zijn eerder compleet een andere kleur op. Dus dat heb ik geprobeerd om te doen. Dat is aardig gelukt, denk ik. In Masneel overigens, daar leeft het enorm. Hè? Ik heb de cd van Masneel eens beluisterd. Wat daar omsteert, dat is grote klasse. Kijk maar voor een Duitse wat we allemaal metgebracht hebben, een Duitse dat het leert. Maar nou, degene die de muziek gemaakt heeft. Niks Neel, niks Remund. Dat komt dus Venlo, hè? Venlo, maar even goed vastelovend vierder in Herten en Neren natuurlijk. Ja, maar wat dus ligt dan in Neel? Nou, we zijn ex-collega's. En wie ik zei dat ik wat met muziek deed, er zit wel, dicht moet ik hebben. En zo is het gebeurd. Ja, nou wordt het nog spannender, want hij komt dus uit Venlo. En de concurrentie, dat wil net zijn vrouw, die zat bij de kameraadjes. En die zong bij de concurrent met, hè. Dus eigenlijk is het enig groter dan één. We hebben 200% kans om te winnen. Wat heb jij achterin staan? Ik zit er nog in de hoogheid bij, wie is dat? Dat is Prins Peter de Veerde, dit jaar. En kan hij ook zingen? Dat kan hij ook, joh. Oké. En dan hebben we het koor, wie zijn dat allemaal? Dat is het Neel Blieft Neel koor. Uitgevonden door Top Dekkers, ook een muzikant, ook een Neel. En dat is dus Yvonne en Marion. En daar zitten een paar leden van de Rock van Ellewachter en de dames ervan. Heel leuk koor. Mogen je goed nodig op de bank te gaan zitten en kijken wat voor schaai dat je hebt aangericht. Door gaan zitten en jij kunt naar vuren komen. Maar zorg ervoor dat die man dat die in het leeg blijft. En een beetje schuiven, want hij zit er toch met van de belangrijkste mensen. Een beetje zoeken op zee. En dan gaan we beginnen met de vastelovenskleuren uit Neel.
vloeit maar sneeuw, wordt het dan gezongen over de vastelavondskleuren. We gaan voor de tweede keer nou naar Hoensbroek, oftewel Gebroek. En ja, er zitten natuurlijk genoeg supporters in. Maar wat ons nou zo deugd doet, hij is voor de eerste keer Ger Kordewijner uit Gebroek. Ger heeft een ongelooflijk maf liedje gemaakt. Althans, dat vind ik, Ger. En dat zal wel de reden zijn waarom dat zij steeds. Ja, dat denk ik ook. Ja. Het springt eruit, hè. Ja, maar dat is toch pure knal. Het is carnaval, hè. Nu binnen de kater en die hebben immer het gevoel van service. Dan kies ze weer erom. Hoe ze die 's morgens ook voelt. Maar dat hebben ze zelf helemaal bedacht, ook de muziek, alles? Allemaal bedacht. Zelf bedacht. En wat hij achter ligt, dat zijn collega's van mij, hè? Ja, dat zijn collega's van mij, van basis Sjoerd Marie gewonnen. Oud, Gebroek. Heb je een tijd verder? Ja, tuurlijk. Dat maken we niet vuren. Zegt die kinderen, wie hebben die erop gereageerd? Ja, die zitten nu allemaal aan de radio. En zondag zitten ze allemaal aan de televisie. Hebben ze mij allemaal beloofd. Dus extra best doen, hè? Want dat zijn je al 10 uur weg. Uiteraard, ja. Die geven nu ook punten, hè, die kringel. Oké. Ja. We gaan beginnen aan een bout maf liedje, let maar eens op. En dat heet Gek op vastenavond uit Gebroek. Wie in de kop, dat klopt en klopt. En huurt niet op. Nog een tukje friet. Wie er friet de piet. De zakken kwiet.
Dat waren ze dan uit Hoensbroek. Met gek op vastenavond. Daar gelust er wel pap van, hè? Daar gelust er wel pap van. En ook zo gek op vastelavond. Dat zie je niet, de hele avond al. Voorstellen weet je. Oké, we gaan verder met, ja, 111 in. En dat liedje is gemaakt door iemand die altijd ervoor zorgt dat het altijd weer een late wordt. Peter van den Akker. Peter van den Akker uit Tegelen. Hier dan een keer met het liedje en een late het concours gewonnen. Dus de wens wie het is om te winnen, Peter. Natuurlijk, Alf. En uiteraard is dat een prachtig gevul. En als ze zo'n Loris meus blijven, zeker zoals het steeds zich ook wel vuurde. Ja, dat is geweldig. Zonder meer. En het giet toch allemaal voor de lol en de flauwekul? Ja, dat zonder meer. En ja, uiteraard altijd zelf proberen een beetje creatief te zien. En in deze een nummer op papier te zetten, ja, wat een mens iets kan zeggen. En dat gaat met name over dit nummer een beetje, als we het hebben over leven en leven. Wat inhoud heeft over het leven. En aan de andere kant is het dus een beetje gekoppeld aan het vastelovens gebeuren. Ja, want te beginnen zou ook met ruiken weer de vastelovensgeur. Dan opent zich weer eerder een deur. Nou, dat is het tijd, hè? Ja, ik denk dat er absoluut verschillende kunnen zien naar die deuren. Ik zou zeggen, maak ze maar op. We maken de deur op voor Tij en Marij. Hier komen ze voor de tweede keer. En die gaan een liedje zingen van Peter van den Akker. Leven, uit Tegelen. Tij en Marij horen net uit Tegelen met een liedje van Peter van den Akker. We gaan, dan moet ik even goed nadenken, we gaan een heel klein stukje zuidelijker. En dan gaan we naar de hoofdstad van Reuver en dan gaan we naar Bezel. Dan gaan we naar het centrum van Offenbeek.
Ja, wat een juist er ook bij, geloof ik. En Arnold Wassen, daar zit hij achter. En ik denk dat Arnold de enorm veel liedjes heeft geschreven heeft. Waarschijnlijk wel de oudste deelnemer is van vanavond. Maar ik weet ook dat het een van de eerste woorden meedeed aan een concours. En dat deed je toen met, er zit muziek en antiek. Eerste, Arnold Wassen. Arnold, ook bekend van Bye Bye Madonna. Ja, dat is het muziek in antiek. Het gaat voor 50 meter. Wat het gaat, wat die mensen met die veren op de muts, de grote schrekkers in de optocht. De vorige week, vorig jaar, dat jaar. Ik zie dat je net post had gekregen. Ik ben de grap binnengekomen. Dino en de Dragenvillers. Veel succes van Café de IJmert. Nou, dat is nog een stuur. Nou, ik heb zoveel metgemaakt in die leven, maar dit is het. Dit is het. Het zijn de goede jongens die achter ons staan. En de meisjes. En we maken er samen een tune 4 van vanavond. Met de Haan. De Haan gaan we naar luisteren. En dat wordt gezongen dadelijk door Dido. Dat is een duo, Jan. Jan en Marlie Kruisberg. En de Drakenvillers. En Dichtje is... Die geven zich vanavond. En Dichtje is hier met een zaagte G op die bank zitten. Ik heb het geluk gehad om het succes op de tekst en de muziek te mogen schrijven voor die mensen. Weer gaan het met beleven. Kom het nou. De Haan, uit Bezel van Arnold Wassen. Daar gaan we. Een haan die ging het buurten in een kieperhok. Want ge weet dat een haan het liefst met kieperhok. En zag doden zijn de trein overuren. Zodat ik u in keuren. En de kieper van mij dadelijk achterover is de allerbeste kiep van deze kieperstal. Die moet kijken wat ik ken. Als ik de rem in ren. En de haan zag als ik omkiep, kiep. Als ik omkiep, kiep. Als ik omkiep, kiep. En de haan zag als ik omkiep, kiep. Dan is ze echt niet diep. En mijn zwarte kiep die zag de haan, dit is niet gek. Want ik zit hier met de hoesten op de kieperstek. Beste haan die zit een heel goeie rijen. Om dik en te vertreden. Zonder haan dat ik weer geen stemming recht begreep. En de dingen zwarte kieper in het duister kniep. Die kreeg ik wel ongepraat. Want ik weer aan het kom. En de haan zag als ik omkiep, kiep. Als ik omkiep, kiep. Als ik omkiep, kiep. En de haan zag als ik omkiep, kiep. Dan is ze echt niet diep. Maar die witte kippen werden toen geweldig groot. En ze zakten op voor zulke ene kamer op. Ook de witte kippen zien aparte, al zien er ook geen zwarte. En de aandacht voor dat ik er weer goed gestaan. Scheer ik alle kippen over een hanenkant. En de ganse kippenhok, dat zong toen tok, tok, tok. En de haan zag als ik omkiep, kiep. Als ik omkiep, kiep. Als ik omkiep, kiep. En de haan zag als ik omkiep, kiep. Dan is ze echt niet diep. En de haan zag als ik omkiep, kiep. Als ik omkiep, kiep. Als ik omkiep, kiep. En de haan zag als ik omkiep, kiep.
dat wordt de Haan uit Bezel. En nu gaan we het doen, denk ik, op zijn Frans. Nu gaat het gebeuren. We hebben er een bij die ook al een paar keer in de finale is geweest. En die zit er nu in met een echt, van mijn gevoel, Frans Welske. Eerst John Thomas. Ja, nee, John. Nee, John. Nee, hoe is die mutsje? Liegen er ergens op? Kunnen we hem door maar door laten gaan? John heeft dat kleksje metgenomen uit het verre Frankrijk. John, en daar ben je geïnspireerd geworden door deze fantastische muziek. Hè? Ja, gedeeltelijk in Amsterdam, maar ook gedeeltelijk in Parijs. Hè. En in Parijs is dat begonnen in Petit Paris op het Amersplein? Petit Paris op het Amersplein, ja. 20, 30, 40 jaar geleden. Ja, zo oud ben ik al, maar ja, oké. Het heeft niets meer losgelaten? Nee, niets meer. De accordeon, hè. De zuurset, hè. De kwetsbuul, zeggen ze. Ja. Het panzergeltje. Het is onvoorstelbaar, luisteraars en mensen in de sporthal Bosseve. Maar een Maastrichts carnavalsliedje is altijd in de mars. Dat is altijd één couplet en dan 87 keer het refrein. Maar nu hebben ze in Maastricht uitgevonden dat ze daar organiseren ieder jaar een chocolamine, nemen ze dat, hè? Chocolen. Ja, chocolamine, misschien kennen ze dat, hij niet. Maar niet zo erg, maar hij noemen ze misschien schoenkelen. Schoenkelen, op zijn Duits een beetje. Dus een beetje drinkwasswoord, hè. Ja, en dat hebben ze dus in Maastricht voor het tweede jaar gedaan. En ja, met het resultaat of van nu ook hij staan. En dat wil dus een echte bedreiging voor de merskes. Met, ja, dat hopen we, hè. Tenminste, voor de accordeon. Voor de accordeon is het dat, hè. Laat gewoon treffen, hey, avec du pain. Jean Thomas en duo-amortisatie en die weten verwanten. Dan gaan we dan met Pak mich vast en Draai met mich. Pak mich vast en draai met mich. Dan zie je wat met die. Een linker en een rechterhand. Samen doen aan ene kant. Het liefste in de drijfplaatsman. Dan ziet mich gaan zoeken op. Het land ze zit wie in de
amusatie wat hij doet, Maastricht. We gaan verder met het 14e nummer. En dat is het tweede nummer uit Heil. Een nummer van de Seurama's, gemaakt door Tjeuraamakers en Leiraamakers. Ik neem aan dat ze naar boven komen. En Pierre Seuren. Daar komen ze aan. Wat maakt de doet? Ach, het wordt dekje zacht. Wat maakt de doet? Vanavond ook. Wat maakt de doet? Wim gaat winnen. Maar hier zijn ze dan. De Seurama's. Leiraamakers. Tjeuraamakers. En je werd geassisteerd door, Wim zijn dat Wim zijn allemaal bij. Dat zijn dames die ontzettend goed kunnen zingen. En die hebben we zo links en rechts opgepikt en dat gaat prachtig. We vonden dat een van toegevoegde waarde bij het nummer en we vinden dat het heel leuk klinkt. Even voor de kenners. Hij stiert een wereldberoemde mens neven ons. Leiraamakers, bekend van het radioensemble. En daar gaan we. Huil maar niet, kleine Eva. Schat, we moeten scheiden gaan. Ze kennen het nog. Ze kennen het nog, hè. Nou, het zingen is niets verleerd. Wij gaan beginnen met Wat maakt je doet, want uiteindelijk... Wat maakt je doet dan? Wat maakt je doet? Alf, ik zou dit eigenlijk in een lila telder willen geven. Waarom? De vrouw heeft me dat gezegd. Het servies heb ik namelijk kapot laten vallen. Ja? Ja? Dat is waar gebeurd. Dat is waar gebeurd. En daar zit ze nu nog met. Daarbij hebben ze ook nog een kader binnen te komen. Dat hebben we maar geregeld. Die staat hier nu. En wij zingen nu over dat lila eetservies. Dan gaan wij nu naar luisteren. Uit Heil. Wat maakt je doet? En er is niks meer te noemen of te geven.
Dat worden de Surama's. We hebben er 14 nummers op zitten. We gaan er nog 5 moeten we nog doen. En denkt u hem, het gaat er op. Luisteraars, je kunt er helaas niet bij zijn. Ik hoop dat het allemaal overkomt. En gezien de beelden die wij hebben van Omroep Limburg Televisie. En die werden zondag uitgezonden. Wordt het en belucht het heel wat. Een vivo is de uitzending. Maar vanavond gaan we uitmaken wie hem gaat winnen. Nummer 15 komt, en dat al voor de derde achtereenvolgende keer in de finale, uit Geleen de Lindenheuvel. En dit is een liedje gemaakt, de tekst door Herman Gierne en de muziek door Huub Lemmens. Nou, proficiat, dat is toch knap, 3 keer achter elkaar in de finale. En deze keer, ja, ook zoiets met, vorige keer had je ook zo van een hele simpele tekst, met toch wat spitsvondigheden in. En in dit geval, ik loop mijn naast naar. Ja, dat doen we eigenlijk allemaal, maar ik heb er een hele komische tekst van kunnen maken. Herman heeft de tekst gemaakt, ik kan over de muziek. We hebben geprobeerd in een volgenstukje muziek te maken, wat als een kapel of een harmonie die zo kunnen spelen. En ik denk dat dat geluk is. En de tekst, ja, dat kan beter Herman vertellen. Ja, ik loop me naast nou. Kijk, normaal is het zo, als ergens hergeest en de vruchten geven is, waar gij toe her en de wilt even niet zeggen wat de bedoeling is en zegt, ik loop me naast nou, dan komt de vod van alleen. En dat principe past eigenlijk bij carnaval. Kijk, normaal door het jaar is alles gepland. Dit is geregeld, dat is geregeld. Overal maakt zich druk over. Alles dit genoteerd. Maar er zijn nog van die dagen dat ze even aanstammen nummer van alles. En dat ze zegt, nou luister, verstand je op 0, verlopen gewoon als naast nou. Want dat is een van de weinige dagen in het leven dat ze kunnen zeggen, nou dat hield ons op de been. Letterlijk en figuurlijk. En ik heb begrepen dat hier ook mensen van de Lindenheuvel zijn. Dan kunnen we beginnen. Maar wij gaan eerst naar de bank toe. Kom even met. Want jij moet maar eens even kijken wat het volk weer aandoet. Ze gaan een beetje naar links. En dan kunnen we aan de gang met Ik loop me naast naar uit Geleen. En meer speciaal de Lindenheuvel. Het slag ik met de stoteren wat handen in de zon. De kumen en de groteren, de kwijken op de kom. Toen dacht ik met de wassen deze kinderlusje doen. Want als er al echt stil wie steeds van kunsten ik beroep. Ik nog eens even aan.
Ja, dat kan. Als ze winnen. En waarom zou ze niet winnen, zou je zeggen, hè? Dus we wachten af. We gaan verder met het 16e nummer. En dat komt uit Belvend. Nomig naar huis, gemaakt door, hij stiet het al, Suzanne van Bree. Ik weet, Suzanne, ik ben er helemaal kapot van dat ze heest is. Ja, dat is natuurlijk niet niks. In 92 heeft gestolen met de Sterrenwals. In 93 met een liedje uit Belfort. En nu weer met een liedje uit Belfort. En half Belfort is hij. En dat is geweldig half. Ja. Nomig naar huis, wie is dat? Nomig de Hoes, dat gebeurt met vrij druk. En de solisten die dat zingen ook. Velma Hoeba en Bert Wilbers. En dat is misschien een leuke anekdote. Ik was een keer met Vilma Oud in een café op een Ruiver. En op een gegeven moment gingen de lampen aan. De mensen pakten de jas. En we keken ons eens aan en zagen van... Hé, weer geluk. En dat was eigenlijk de titel van dit liedje, waren al bekend. Dat was midden zomer. Dat was perfect. Hey, achter staan ze nu. Bert Wilbers, Velma Hoebe en de Kumers. De Kumers, dat is ook een vriendenclub. De Kumers is een vriendenclub uit Belfort. Die begeleiden met het liedjesoven in Belfort altijd. Ook met de cd-opname. En dan wil ik toch even zeggen, de Belhamels bestaan dit jaar 4 keer 11 jaar. Ze hebben een jubileum-cd uitgebracht. En de Kumers hebben er een heel goed aandeel in. Wij gaan luisteren naar wat stichtberaad hebben gemaakt. Dan ga ik met de gemeente naar het banks. Je mag met de gemeente gaan? Ja, kom we samen gezellig zitten dan. Oké, kom maar. Dan gaan we dan. Nomig naar huis uit Belveld.
Ja, dat horen ze dan uit Belveld. We gaan naar het 17e nummer toe. En het 17e, dat komt uit Kessel. Hij zijn Mart van Knippenberg en John Timmermans, die het liedje gemaakt hebben. Mart de tekst en John de muziek. Mart met vastenavond geboren. En dan in een samba. Kijk, in de samba deed levensvreugde. En de vastenavond deed levensvreugde. En zeker in de minste met vastenavond geboren is, die heeft dat ook van zichzelf. Dus ik denk dat dat compleet bij elkaar past. Je hebt al dekker in de finale gezeten. Ik geloof ik al een keer of 2, 3. Ja, net had al in 1993 een nummer in de finale gehad. Met een nummer van Den Ozel, geen last. En we zijn ontzettend blij dat we nu na 5 jaar met Annette hier weer terugzien. Zullen we ze gaan hopen, want dit nummer wordt uitgevoerd door Annette Hansa. Ja, Annette ons levenslust bij uitstek. Geboren met vastenavond. Annette, kom maar. Hier is het dan applaus voor Annette Hansen. Geer wordt fijn kijken wat hij allemaal de mensen heeft aangedaan voor iets prachtigs. En wij gaan luisteren naar het nummer met vastenavond geboren uit Kessel. Bussen met vastenavond geboren, dan bussen heel goed daar, zelfs goed verkoren. Ja, dat gevoel, geen levens verloren. Mijn vastenavondskind te mogen zien. Leef zo ze 3 dagen lang, ga rustig dansen. Al lijkt vanaf het begin, is toen voor je zin. Doe helst niet van op werk meer dan het ganse. Burling is in het einde van begin. Bussen met vastenavond geboren, dan bussen jubel daar, zelfs goed verkoren. Ja, dat gevoel, geen levens verloren. Een vastenavondskind te mogen zien. Hurricane samba, vliegende shirt. Kan ik niet meer stilstaan, kriebelt mij weer als fruit. Moet meer liever schuiven, moet meer liever gaan. Dat is geen als ze echt niet meer stil kan blijven staan. Bussen met vastenavond geboren, dan bussen goed gedaan, zelfs goed verkoren. Ja, dat gevoel, geen levens verloren. Een vastenavondskind te mogen zien. Leef zo ze 3 dagen lang, ga rustig dansen. Al lijkt vanaf het begin, is goed voor je zin. Doe helst niet van het werk meer dan het ganse. Voor dich is het einde van begin. Bussen met vastenavond geboren, dan bussen jubel daar, zelfs goed verkoren. Ja, dat gevoel, geen levens verloren. Een vastenavondskind te mogen zien. Zussen mensen dansen, uit die festival. Al dat gespektakel is zo groot, wil in de moed. Als de gerte toon is, ben ik dollig bij. Oh, ik kom eens op die levende brouwerie. Bussen met vastenavond geboren, dan bussen jubel daar, zelfs goed verkoren. Ja, dat gevoel, geen levens verloren. Een vastenavondskind te mogen zien. Leef zo ze 3
Wij gaan naar het vuurlaatste nummer toe, nummer 18, de loting, hier het aangewezen en daar zijn we gelukkig om. Waarom? Stel dat dit het eerste nummer was geweest, dan had je ze de koeien al afgebroken. Want ik neem aan dat die van Venlo de telders bij zich hebben. Wat telders, wat zijn dat? Wim, Roefe. Telders zijn borden waar we normaal van warm en koud eten. En wat er vroeger altijd gebeurde, waar als man de groenten en de patatten nog niet klaar hadden, dan vulden we de tijd op met een mes en een verket op de telders te trommen. En vanavond zijn er zeker 100 man die hier allemaal borden en bestek, messen, verketten en pannen en turfjes bij hebben om dit nummer verder te vervolmaken. De muziek, dat heb je begrepen, is van Wim Roefe, de tekst van Frans Boermans. En dan wil ik even de groeten doen aan zijn vrouw, Lottie, de boven geloof ik, hè? Zit die daar? Ja, ik zit er al. Nou, laten we eens even wat huren van die telders. Kunnen we dan wat huren, Veurkleufje? Houd me niet te hel, want dan gaan ze dan de kloerten. Dan gaan we beginnen, Mai Anrochte en Frans Driessen, die brengen het nummer. Aan u de eer om te laten huren aan u. Trommen uit Venlo.
omruchten wordt het met Frans Driessen. En dan krijgen we nou het laatste nummer. De laatste van de 19. En ik heb het idee dat er ook een paar mensen uit Uddestorten zijn. Dus zal ik hem maar open. Gaston Jacobs. Gaston, vorig jaar zag ze, ik kom terug. Nou, de beste niet teruggekomen, de beste is nog geleden gegaan, maar de is nog in Wier. Maar ik heb ze anders bedoeld, ja. Nou, Loester, ik heb het anders bedoeld. Natuurlijk. Maar ja, wie moet ik zeggen? Gewoon proberen zo hoog mogelijk te eindigen, zo goed mogelijk liedjes te maken. En dat geldt toch ook voor Dick, voor de lol en de flauwekul, hè? Het geldt voor de lol en de flauwekul. Maar ik moet natuurlijk zeggen dat ik bepaalde facetten aan een liedje belangrijk vind. De eerste tonen moeten gelijk inslaan bij het publiek. En die hoofdzinnen, die moeten ze vooral niet vergeten. Nou, we gaan luisteren naar een liedje optie. Maar eerst moeten ze nog even denken. Hierachter stond een vriend en de rest er één. Een vruikje gesneuveld, geloof ik, hè? Ja. Ja, ik wil namens iedereen hier, Marie-José, wat hier niet met kunt zingen, de groeten doen, veel beterschap toewensen in het ziekenhuis. En laat maar een truintje met je, maar zeg vooral tegen alles wat negatief is, optie. En hier komen ze dan, Gaston Jacobs en zijn vriend, uit Uddestorten met optie. Ja, luisteraars. En weer in de sporthal Bossenwe is het hoogtepunt bereikt. Die van Uddestorten, een aantal zijn vanmiddag op de fiets gekomen. Een aantal met bussen. De 19 nummers hij heeft gehuurd. De jury's die gaan nou zich beraden.
heel kort even. Ze hebben, nou eerder leedje, hebben de juryleden in de diverse cafés de punten gegeven. Punten tussen 0 en 100. En daar is dan een bepaald systeem voor ontwikkeld. Dus per jurylid. Hoogste nummer eraf, het leegste eraf, dan wordt het opgeteld. En dan komt er een volgorde. En die volgorde is bepalend voor het aantal punten wat ze straks krijgen. Het is dus nu een pauze. En die pauze, dat ging iets grandioos worden. In de nu volgende 15 minuten kon ik even uw aandacht vragen voor het orkest wat hier even steert, de Koppelband Moorland, onder leiding van Henny Kusters. De Koppelband komt uit Wiert, bestiert dit jaar 24 jaar en ze gaan daar dadelijk een feestje van maken en dat gaan we met z'n allen metbeleven. Een fantastisch orkest, waar het vorig jaar bij het uitreiken van de Gulden Humor hij ook op dit podium stond. En toen we dat metmaaien, toen zagen we Demotte ook in de finale van het Limburgs Vastelovensliedjesconcours van de partij zijn. Dadelijk gaat er iets bijzonders gebeuren, maar ze gaan eerst een nummer voor spelen, de Koppelband Moorland, onder leiding van Henny Kusters. En dat is het nummer Het leven is zo schoon. En zeker vanavond. Henny! Simpel jongen, eten aan zielen, maar straks is alles afgelopen. Nu je tweet tegen de dood, laat hem niet verloren. Het leven is een schoen, het dient niet om te vliegen. Mijn neem is der bestaan, het dient dat je gekregen. En door een mooie profetieren, zo zo en dan zijn schuns versieren, deze jong ligt uit nog lieren. Het leven is zo schoon. Het leven is schoon. De zon, de maan, de sterren. Wie kent alles hier? We huren uit elkaar. Gedichten alles het gegeven. Met nog gedichtjes van hun leven. En dus de buurman weer leven. Het leven is zo schoon. Gegeven, met nog gedichtjes van hun leven. Voor jou de vrouwen moeilijk gegeven. Het leven is zo schoon. Leven is zo. Dat is waar ik wil zijn. Ik snoes nog niks meer. Leugen te leggen. Wat die gedachten nou eens binnen. Hier duurde gooien kan de skinnen. Dan kan ik straks wat goeds verzinnen. Ja, het leven is zo schoon. Het is zo schoon. Doe het gewoon. Welk van mij. Het is zo
De Koppenbaan Moorland wordt het onder leiding van Henny Kussers. Henny, ga eens even met. Wat nou hier het spel beginnen. Heen neven mij stiert de heer Eurlings, de deputé van cultuur van de provincie Limburg. Aan die kant dus. En aan deze kant, dat hij gezien, de dirigent. Henny, heel even. Wat gaat er nou gebeuren? Daar komt je net, nou CD. Compact disc. Limburgstalig van Koppel met Moorland. Proficiat. En dit nummer dat zit er ook natuurlijk op, hè? Ja, het Levensse Schoen is een van de schoennummers op deze CD. Allemaal amateurs? Allemaal amateurs. Ook voor de lol en de flauwekul? Alles voor de lol en de flauwekul. Eerder morgen over de repetitie met heel veel lol. En de mensen komen allemaal uit die muziekwerk, uit de harmonie van varenwerk? Mensen komen deels uit de harmonie van varenwerk, met name de blazers en de ritmesectie zijn allemaal heel enthousiaste mensen dus, die fantastische muziek maken. Mag ik even naar vuren de zakelijke leider, althans immers van de zakelijke afdeling van Marlstone. Dat is Robert Loze en ook de producer, technicus, dan moet ik even op mijn blaadje kijken, Roy Kikke. Mag ik even een applaus voor beide heren, want wat die gepresteerd hebben is niet misselijk. Roy, even een korte vraag. Wordt het moeilijk met deze mannen? Nee, helemaal niet. Door hier erg gezellig met de jongens. En deze man had ze klasse weten te inspireren om een goed stukje muziek neer te zetten. Dus prima. Nou, ik denk dat er nog wat moet gebeuren. Robert, jij weet het. En dan gaat Henny alvast naar de orkesto. Want hij gebeurt wat en dan ga jij muziek maken. En dan komt hij dadelijk weer terug en dan gaat weer wat gebeuren. Meneer Eurlings, mag ik even vannacht... Ja, je moet even een handeling verrichten en daarna dan, gaan we andere dingen doen. Laat maar gaan. Ja, nu kan dan het officiële gedeelte beginnen. Allereerst Henny, proficiat met CD. Ik zou zeggen, ja, doet uw werk. Dankjewel. Op de vaststelling. Ik wil dus op de eerste plaats de mannen van Marlstone, Robert, die de zakelijke zaken geregeld heeft. Fantastisch wie dat gegaan is. Rick in de studio, hartstikke fantastisch. Wie het gegaan is in samenwerking. Ongelooflijk, chic. Ze hebben er allemaal een groot gevoel aan overgooien, dus dat is heel positief.
dan vinden we het heel fraai dat we vanavond uitgenodigd zijn door Omroep Limburg, door de Rockstekers. En om daar een stuk cultuur uit te dragen, een stuk Limburgs cultuurgoed. En we vinden het ook fantastisch dat ons de eer te beurt om de vertegenwoordiger van de cultuur in Limburg, meneer Eurlings, om de eerste CD te overhandigen. Ja, en voor de luisteraars moet ik dat dan even proberen uit te leggen. Dus de heer Martin Eurlings ontvangt nu uit de handen van Henny Kussers de eerste CD, of de nieuwe eerste CD dus, van de Kopperband Moorland. En ja, applaus, dat mag natuurlijk, want dan is het toch een heel prestatie om zo wat te maken. Daar zit de tijd in, daar zitten oren in, daar zitten dagen in, kopzorg en wat iets meer zijn. De CD van de Kopperband Moorland is overigens ook verkrijgbaar. Ja, pas op, hè, dat moet je wel betalen natuurlijk. Hey, in de zaal. Verder weet je ook dat er nog een CD te krijgen is. Dat is de van de Limburgse Vastenovensliedjes. De jubileum-CD. En we gaan nu nog luisteren naar een paar woordjes van deputé meneer Eurlings. Jij dit nou allemaal met kunnen maken wat hier gebeurt vanavond. Maar allereerst dit orkest. Straks gaan we doen we de liedjes hebben. Wat vind je daarvan? Ja, het orkest dat zingt nog net van wat is het leven toch schoon. Maar als we ganz eerlijk zijn en we zien de power, de kracht, die overtuiging die in de muziek ligt en zo oer-Limburgs van eigen bodem is, dan zeg ik jongens, één ding, het leven is schoon en dat Geer het leven schoon maakt. Geweldig, ik zal deze plaat heel veel draaien. Bedankt. Bedankt meneer Eurlings. We gaan nog even luisteren naar een nummer van de Kopperband Moorland. En ik heb me laten vertellen, hier Fontijn, wat moet ik doen? En dan geef wij het. Ik niet, geef wij het. Zal het nooit vergeten, vergeten. Het woord in de stad, ik zo dat te eten, eten. En in eigen keine honger meer. Het woord in de stad, ik zo dat te eten. En niet de laatste keer. Punten voor een liedje van Suzanne van Bree. Met vastenavond geboren 2 punten. 2 punten voor een liedje uit Kessel. Tromme uit Venlo 15 punten. 15 punten voor het liedje Tromme uit Venlo. Optie, 13 punten. En 13 punten voor het liedje van Gaston Jacobs. De tussenstand. Aan de leiding Geert Nou, Tromme uit Venlo met 64 punten. Tweede op C. Illustrator met 63 punten. En dan weer vlak achter met 58 punten. Lot Osmergeweren uit Venlo. En dan gaan we naar de jury in Rummunch. En die zijn er voor de eerste keer bij. En die zitten in het wereldberoemde café-restaurant, wereldberoemd in Rummunch en omstreken, Circus Willems. En daar zit natuurlijk een heel belangrijk gezelschap. Jij, maar Rummunch wonen alleen maar belangrijke mensen. En die het wiert hier erbij zijn, die zijn natuurlijk nog belangrijker. En deze samen, die hebben het volgende resultaat bijeengebracht. En dat ga ik vragen aan Twan Ramakers. Ja, Alf, hij zit inmiddels tegenwoordig een beetje bedaard. Maar ze waren er de eerste keer bij mij vroeg niet bij. Het biljart voor normaal Circus Willems van 8-4.
daar is toen dus ook de jury op aan de gang geweest. Ongelooflijk wat een sfeer dat hier heerst. Iedereen zong mij, iedereen kwam aan de buurt. Onder leiding van dat averechts duo wat hier nog aan die tafel zit. En mij hier gejureerd natuurlijk, die operist mij gejureerd. Overigens presenteerde die mij in de eerste cd in Engeland, heb ik begrepen. Dus weer een groep erbij hier in het Limburgse dialect. En ja, om die sfeer te beschrijven, ik kan het heel moeilijk doen, de mensen die hier zijn geweest, die weten het. Maar ik heb natuurlijk een expert hier zitten. En daar is niet zomaar een, daar van Joren, voorzitter van de jury, Thijs Trebos, gerenommeerd de meester, de zoon van de meester van Bier. En samen Thijs hebben we natuurlijk op die school gezeten, maar hier moesten we vanavond ook de biljartkeus even gaan kruisen. Het was echt winnen, inderdaad, Twan. En de stemming is hier geweldig. Het kan niet zozeer als een bier natuurlijk, maar het was toch heel leuk. En, mede dankzij de geweldige ontvangst van het kasteleins-expert Ton en Monique de Bruin. En niet te vergeten door de binnenkomst van Vosnaal, Prins Tijde Veerde en wat andere geteisjen van de nu. Kortom, het was geweldig en de jury heeft geweldig zijn best gedaan. Wij willen Geert Oespunt presenteren. En we willen ook een keer naar Hoes zitten, Thijs. Let op met de uur alsjeblieft. Nu de punten vanuit gemunt, vanuit Circus Willems. Dan gaan we dan. Liedje nummer 1, als het morgen gisteren was, 6 punten. Liedje nummer 1, 6 punten. Liedje nummer 2, samen door het maar even, hoe het geleden, 9 punten. 9 punten voor liedje nummer 2. Liedje nummer 3, Levensschat uit Tegelen, 12 punten. 12 punten voor Levensschat. Liedje nummer 4, dat is de vastelovend uit Hoensbroek, 2 punten. 2 punten voor Dat is de vastelovend. Liedje nummer 4, uit Venlo, Lodersmergeweer, 8 punten. 8 punten voor Lodersmergeweer. Ja, en liedje nummer 6, dat moet ongetwijfeld de invloed van jurylid Hai Klappers een beetje met hebben gespeeld, want dat liedje, het allerlaatste muntje uit Ruiven, heeft bij ons 19 punten gekregen. Liedje, het allerlaatste muntje, 19 punten. Liedje nummer 7, Moppengezicht uit Zusteren, 4 punten. 4 punten voor het liedje uit Zusteren. Liedje nummer 8, 10 vingers in de lok uit Maastricht, 7 punten. 7 punten voor de 10 vingers in de lok. Vastelovenskluwen uit Maasneel, 3 punten. 3 punten voor het liedje uit Maasneel. Gek op vastelovend uit Hoensbroek heeft van de jury in Remuntje het minste aantal punten gekregen, 1 punt. Gek op vastelovend het gebroken, 1 punt. Leven het leven, uit Tegelen, 16 punten uit Remuntje. 16 punten voor Leven het leven uit Tegelen. Liedje nummer 12, De Haan uit Bezel van Arno Wassen, 18 punten. 18 punten voor het liedje van De Haan. Liedje nummer 13. Pak me vast en draai met me. Uit Maastricht, 13 punten. 13 punten voor Pak me vast. Wat maak je doen? Liedje nummer 14, uit Heel, 17 punten. 17 punten voor het liedje uit Heel. Liedje nummer 15, Ik loop me naast nog uit Geleem Lindenheuvel, 10 punten. 10 punten voor het liedje uit Geleem Lindenheuvel. Liedje nummer 16, Doorweg naar Hoes uit Belveld, 11 punten. 11 punten voor het liedje van Suzanne van Bree. Liedje nummer 17, Met vastelovend geboren uit Kessel, 5 punten. 5 punten voor het liedje uit Kessel. Liedje nummer 18, Te Rommel uit Venlo, 15 punten. 15 punten voor het liedje Trommen uit Venlo. En als allerlaatste Optie uit Ulestraten, 14 punten. En 14 punten voor het liedje uit Ulestraten. De tussenstand op dit moment met nog 1 jury te gaan is aan de leiding Trommen uit Venlo met 79 punten. Op de tweede plaats Optie uit Ulestraten met 77 punten. En derde is een klein geertje, het allerlaatste muntje, uit Ruivel met 70 punten. Ja, en nog hier het spannend weer, want we moeten natuurlijk naar de laatste jury. En die zit dus in Gulpen. Wacht, nee, we hebben een foutje gemaakt. Op de derde plaats staat op dit moment Wat maak je doet uit Heil. En op de vierde plaats met 70 punten, dat klopt, het allerlaatste muntje uit Reuver. We gaan het net maken. Wie gaat winnen
het Limburgs Vastelovens Levensconcours 1998. En dat dus voor de 22e keer gehoord. En dat gaan we allemaal huren van onze verslaggever. En die kunnen we nou eenmaal niet missen. Zeker niet als het Vasteloven is. Nou, Nico Jessen in de Zwarte Ruiter in Gulpen. Oh, wat is het toch spannend, beste u. Want vooral ik weet voor de vingertjes er ook in gaan. Welke Haan-sectoren krijgen nog geen keeper. Maar hier in Gulpen heeft dus onder andere op CFC. En even achter de trompe naast achteraan. Op de muziek van die geweldige kapel die hier van de Hermanies gespeeld is dus hier naar Polonaise gedanst. Pak niet vast aan drijven niet. En het was geweldig. Maria van der Hoeven samen met Wien Weijden, ene van de CDA, dan weer met de VVD, wat de verstandig uitstekend. En Truuske Wilmens, de juffrouw, met de jonge Camille Eurling van 24 jaar. Hij zag komen nog overheen. Heerlijk was het feest met Marianne Leunen en Terry van Gersel. Het was een groot feest, maar dames en heren, wat maak je doen? Natuurlijk maakt het voor doen. Wij gaan winnen. We weten het zelfs niet kans, want het is zo ongezuiverd spannend. En ik weet natuurlijk een hele grote zuurliggende voorzitter en de Bertram. We gaan langzaam een rim door de koppel gek maken. Dan weten we wel Limburgs kampioen is voor de 2 keer 11e keer. En we gaan nu beginnen, dames en heren. Houd ik vast op de school. Daar gaan we dan. Nummer 1 komt. Als het burger was, gisteren was het heel 1 punt. Het eerste leedje 1 punt. Samen, wacht even kort, nummer 2. Samen doet maar even 7 punten. 7 punten voor leedje nummer 2. Nummer 3. Leven zat tegen 10 punten. 10 punten voor Levenschat uit Tegelen. Nummer 4. 4 zeggen we zitten natuurlijk. Dat is de vastelavond doet de Heilige Wieg Hondsbroek 2 punten. 2 punten voor leedje nummer 4. Dan gaan we naar leedje nummer 5. Dat is Mergeweren uit Venlo 15 punten. 15 punten voor het leedje Lodersmergeweren uit Venlo. Nummer 6. Het allerlaatste muntje uit Reuver 12 punten. Het allerlaatste muntje uit Reuver, even herhalen, worden 12 punten? 12 punten. Oké, 12 punten. Nummer 7. Mama gezegd uit Zusteren 4 punten. 4 punten voor het leedje uit Zusteren. Nummer 8. 10 vingers in de lach uit de streek 13 punten. 13 punten voor het leedje 10 vingers in de log uit Bestreek. Leedje nummer 9. Vastelavondskleuren uit het Rummingse Neel 3 punten. 3 punten voor het leedje uit Neel. Dan nummer 10. Gekke vastelavond uit Hondsbroek hele 4 punten. 5 punten voor het leedje uit Hoensbroek, gek op vastelavond. Dan nummer 11. Allah. Leven het leven tegen 18 punten. 18 punten voor Leven het leven. Nummer 12. Kukeleku. De Haan uit Bezel 17 punten. 17 punten voor Den Haan uit Bezel. Nummer 16. Pak ik vast het rijden mee op de streek 6 punten. Mocht ik dat even herhaald krijgen? Pak me vast en draai met mee 6 punten. 6 punten voor het leedje uit Maastricht, de Wals. Dan nummer 14. Wat pak het goed? Uit heel 9 punten. Wat maakt het uit heel? 9 punten. Nummer 15. Ik loop me naast nou uit Gelijn 14 punten. 14 punten voor het leedje uit Lindenheuvel. Dan nummer 16. Dan maak ik de Hoes uit Belveld 8 punten. 8 punten voor het leedje uit Belveld. Nummer 17. Met vastenavond geboren uit Kessel 11. Hoeveel punten? 11 punten. 11 punten het leedje met vastenavond geboren uit Kessel. En nu wordt het verschrikkelijk spannend nu in Limburg. Daar gaan we dan. Nummer 18. Dromen uit Venlo 16 punten. Dromen uit Venlo 13 punten. Het leedje nummer 19. Leedje nummer 19 op CFC
19 punten. En daarmee is het Limburgs Vastenwalens Concours 1998 gewonnen door een liedje op zee van Gaston Jacobs uit Illustraten. Op zee en daar komen we nog een keer, Gaston! Vanuit een zinderend weert. Gaston Jacobs, proficiat, de winnaar, optie, en is het gegund, alstublieft. Ja, luisteraars, hij heeft door de trofee en ik denk dat we het nog een keer moeten doen. Dan gaan we op zee.
Laat de boel maar lopen, laat lopen iedereen. Links en rechts omhoog, iedereen door vuur en witte. Het is vanaf een eskel in de stad, de wat verloren. Dat asje rond ik niet en vind voor het naar wie je wil. Oh, zie, die kunnen we als ze wie. En laat het door, want er is wat wel een voor. En wil je leren zijn? Ja, dat is de osse zijn. Dan steekt men achteraan op. Oh, zie, die kunnen we als ze wie. En laat het door, want er is wat wel een voor. Want er is wat wel een voor.